Begin maar. Actie. Vroeg. Ze staat er al op. Hola. Stil liggen, hè. Dit is fris, hè. Terug. Rustig aan, hè. Ja. Hier, staan. Hola, ik ga nu zoomen ook nog. Hier, hè. De zoenden op een tv. Oh, dat is een roper, zeg dat wel. Hola. Pak dit als een Anthony in beeld. Die vinger zo. Anthony. Anthony. Nee hoor. Ja, gewoon super slecht, maar moet je Hey, dat is het moeilijkste om te filmen. Ja. Ja. Is het? Met vastje ballen. Oeh. Grond. Knal. Zelf, hè. Gewoon jongens, simpel, hè. Ah ja, hè? Terug, terug. Oké. Spel iets. Hey, Sabiet is dat nu, hè? Je bent niet gewoon op je been zetten, op een been inzetten. Nee, want je moet inzoomen ook naar van achter. Oh, shit, ik wil eigenlijk beter op niet gaan zitten. Midden in dat veld. Hier, rond ons. Oh. Oh. Zalig. Shot hem maar. Goeie mopje. Zat er erop? Ja. Shot hem maar. Is dat mijn mopje? Nee. Ja. Dat heb ik al gedaan. Ja. Het is een moment. Oh. Allee, doe. Nu is de choken. Als ze mij aan het uitleggen. Ja, zeg. Dat was wel een goeieke. We waren nu niet aan het uitleggen, we waren nu aan het Toelachen. toelachen. Was het goed? Ja, maar jij wou dat wel filmen. Oeh. Oei. Ja, anders kijk ik Tilke. Niet van mijn hoofd en filmen. Oh! Er is? Ja. Van wie? Van wie? Oh nee, dat weet ik. Kijk eens. Kijk, die is op. Wie was dat? Vraagt ze. Nee, speedfly. Lijkt zo weer aan tafel. Het zal op film, hè? Ja, maar ja, ik heb niet ingezoomd.